heb even de kappen van het voorwiel afgehaald. En hier ligt de kap. Hier kan je zien, hier zat eerst een reflector op. En daar kon dus bijna geen zonlicht komen. Hier zie je de originele grijze kleur nog. En hier ook een beetje. En eigenlijk wil ik dus weer de originele kleur in zijn geheel terug hebben. Wat we gaan doen is, we gaan dit goedje, dat kun je bij kapperszaken krijgen. Dit heb ik online besteld. Met een kwast gaan we het insmeren. En dan huishoudfolie eromheen, zodat het niet verdampt. En dan in het zonnetje leggen. Ik ga het insmeren met een kwast. Het heeft hier in de koude schuur gestaan en het heeft vannacht gevroren. Dus het is aardig dik. Maar dat is ook mooi, dan loopt het er niet zomaar af. Ik heb het kunststof eerst goed met brake cleaner schoongemaakt. En een schuursponsje. Niet te hard gedrukt, want ik wil geen krassen op de kappen. Eén kap is nu ingesmeerd en nu moet er folie omheen, anders dan droogt het helemaal uit. En ik ga het buiten in het zonnetje leggen. En als het een beetje waait is het zo verdampt. Ik geloof dat dan de werking stopt of zo. Nou ja, doe maar gewoon naar wat ik op andere filmpjes heb gezien. Nou, hij is helemaal ingepakt. En ik ga hem in het zonnetje leggen. Zo, de kappen die hebben 3 dagen in de winterzon gestaan. En het wordt tijd dat ik ze even uit het plastic ga halen, afspoelen en kijken wat de kleur is geworden. Nou, het is wel duidelijk weer naar de grijskleur gegaan. Dit was de originele kleur. En dit is nu de van groen weer ook naar grijs gegaan.
Maar ik moet zeggen, het is wel wat vlekkerig geworden. Hier zie je de binnenkant. Naast een behandelde buitenkant. De kleur komt toch aardig in de buurt. Maar niet als het zo wit uitslaat. Dan niet. Dus het kan wel, maar ik had het anders moeten doen. Waarschijnlijk goed insmeren en dan kort in het UV-licht van de zomerzon. En niet 3 dagen lang in de winterzon. Want ik denk dat het goedje gewoon het plastic heeft uitgebeten. Hier zijn we bij de kappen die niet helemaal gelukt zijn zoals ik had gehoopt. Ik heb wat videofilmpjes bekeken op YouTube. Allemaal mensen die verweerd plastic van auto's proberen op te knappen. Iemand die had een mengsel gemaakt van 50% terpentine en 50% gekookte lijnolie. En als die daarmee zijn bumper insmeerde, dan ging die van verbleekt grijs naar een mooi donkergrijs. Nou, ik heb dat hier gedaan. Geen verschil. Dat hielp dus niet. Dan zie je de filmpjes van mensen die met een warmtebron, een vlam of een verfstripper, föhn, die smelten dan het oppervlak en dan krijgt het eigenlijk de oorspronkelijke kleur weer terug. Nou, ik heb dat gedaan. Ik weet niet of je het kan zien, maar het is hier een beetje gelig geworden. En het is ook een beetje gaan vervormen. Dus op dit soort plastic werkt dat niet. Toen heb ik met een Scotch-Brite, zo'n vrij grove, heb ik een laagje opgepoetst, afgeschuurd, hoe moet je het noemen. En eigenlijk viel dat best mee, dat ging vrij vlot. En vervolgens heb ik er met de mix van terpentine en gekookte lijnolie een beetje glans aangegeven. En ik moet zeggen, het eventjes bij het licht houden. Het ziet er, mijn idee, best redelijk uit. Het is een mooie, diepe, grijze kleur. Een beetje zoals dit. Het is niet meer dat groene. Dus het heeft wel degelijk de kleur teruggebracht. Alleen die witte waas, dat moet dan toch maar even met een Scotch-Brite eraf gehaald worden. En voor een beetje glans smeer ik het dan in met terpentine met lijnolie. Na een kwartier flink poetsen is die van dat geworden. Mooi effen van kleur. Je ziet alleen in die hoekjes, daar moet ik nog even aandacht aan besteden, hier ook. En dan is de kleur eigenlijk best mooi teruggekomen, want dit is de oorspronkelijke kleur. En het verschil, dat wordt steeds minder zichtbaar. Dus nog even poetsen en dan kom ik weer terug. De wielen met behandelde kappen zitten weer op hun plek. Voor en achter. En het is natuurlijk een heel verschil met deze kleur. Ik vind het toch wel opgeknapt. Het is misschien niet perfect, maar het is toch
Een heel verschil.